Gelukkig nieuwjaar iedereen. Nee. Gelukkig nieuwjaar iedereen. Dit is het jaar van de wonderen. Ik weet dat singles in wonder willen. In wonder echtgenoot. In wonderbaarlijke baan. In wonderlijk schoon huishouden. Ik weet dat de getrouwden in wonder willen. In wonderbaarlijke permanente babysitter. In financieel wonder. Ik weet dat de campus in wonder wil. Iemand die al hun werk voor hen doet. Om op wonderbaarlijke wijze af te studeren. Ik weet dat de tieners in wonder willen. Zij willen onmiddellijk volwassen zijn. Maar ik wil jullie laten weten dat God wonderen wil. God wil wonderen doen. Wonderen zijn een kans voor God om zijn macht te tonen. Wonderen openbaren God op aarde. De titel van deze les is: Ik geloof in wonderen. Zeg, ik geloof in wonderen. Ik geloof in wonderen. Er zijn meer dan 164 wonderen opgenomen in de Bijbel. Laten we eens kijken wie er in de Bijbel in Gods wonderen geloofde. Job, hoofdstuk 5. Job, hoofdstuk 5. Job, hoofdstuk 5, vers 9. Ben je daar? Vers 9. Hij doet grote, ondoorgrondelijke dingen. Aantelbaar zijn de wonderen die hij verricht. En dit is nadat Job zijn familie verloor. Zijn rijkdom en ongelooflijk ziek was. Sommigen van ons zijn ziek, maar Job was echt ziek. Maar toch geloofde hij nog steeds in God die wonderen doet. Als er iets is dat ons kan doen ophouden in wonderen te geloven, dan zijn het wel moeilijkheden, maar toch geloofde Job midden in zijn lijden nog steeds dat God wonderen kan doen. Bent u gestopt met geloven dat God een wonder doet in jouw leven? Wij geloofden er nog meer in dat God wonderen doet. Daniel, hoofdstuk 3. Daniel, hoofdstuk 3. Daniel moet de discipelen worden. Daniel, hoofdstuk 3, vers 31. Dit zegt: Koning Nebukadnezar aan alle volken en naties, welke taal zij ook spreken en waar ter wereld zij ook wonen, mogen uw voorspoed groot zijn. Het heeft mij behaagd de tekenen die de hoogste God mij heeft gegeven en de wonderen die hij heeft gedaan, bekend te maken. Hoe groot zijn te kennen, hoe machtig zijn wonderen.
Zijn koningschap is een eeuwig koningschap en zijn heerschappij duurt van generatie tot generatie voort. Hier hebben wij de meest hoogmoedige, machtige en slechte koning. Toch vond hij er plezier in om het volk de wonderen van God en zijn leven te vertellen. Het doel van Satan is dat u zwijgt over de wonderen van God in uw leven. Als jij kunt zwijgen over alle wonderen en wonderen die God heeft gedaan, dan heeft Satan gewonnen. Vraag. Als een heidense koning er genoegen in kan scheppen jou te vertellen over de wonderen in zijn leven, hoeveel meer zou een discipel dat moeten doen? In dat geval zal het mijn genoegen zijn om je te vertellen over de wonderen die God in mijn leven heeft gedaan. Ondanks dat ik op 5-jarige leeftijd door mijn vader werd verlaten en op dezelfde leeftijd seksueel werd misbruikt, opgroeide met bedrog, pornoverslaving, experimenteren met homoseksualiteit, vervolgd van het in mijn leven dat naar hel ging. God bracht mij naar landen waar ik op 19-jarige leeftijd gereed en gedoopt werd. Dit is een wonder. Hij gaf mij meer moeders, broers, zusters en vaders. Daarna maakte hij een evangelist. Hij stuurde mij met een eenmans zendigsteam naar Birmingham, waar 11 discipelen waren en het groeide uit tot 56 discipelen voordat ik wegging. Hij hielp mij om voormalige LGBT-influencers, TikTok-influencers en zangers van The Voice te dopen. Hij stuurde me naar Nederland en ik spreek een vreemde taal. Hij gaf mij eindelijk de vrouw van mijn dromen, Janaise Melane. Kan je de wonderen opnoemen die God in je leven heeft gedaan? Wij kunnen ons richten op één wonder dat wij niet hebben en wij vergeten alle andere wonderen die God heeft gedaan. Als een slechte koning er plezier in kan scheppen om mensen te vertellen over de wonderen van God, dan zouden wij dat ook moeten doen. Laten we eens kijken naar een van de eerste wonderen. Genesis 5. Genesis 5. De eerste wonderen. Genesis 5. Laten we eens kijken naar een van de eerste wonderen. Genesis 5. Ben je daar? Genesis 5, vers 5. In totaal leefde hij 930 jaar, daarna stierf hij. Vers 8. In totaal leefde hij 912 jaar, daarna stierf hij. Vers 11. In totaal leefde hij 905 jaar, daarna stierf hij. Vers 14. In totaal leefde hij 910 jaar, daarna stierf hij. Vers 17. In totaal leefde hij 88 jaar, 95 jaar, daarna stierf hij. Vers 20. In totaal leefde hij 962 jaar, daarna stierf hij.
vers 21. Toen Henoch 65 jaar was, verwekte hij Methuselah. Na de geboorte van Methuselah leefde Henoch nog 300 jaar. In nauwe verbondenheid met God. Hij verwekte zonen en dochters. In totaal leefde hij 365 jaar. Henoch leeft in nauwe verbondenheid met God. Aan zijn leven kwam een einde doordat God hem wegnam. Het eerste wonder in de Bijbel is de man die niet stierf omdat hij trouw met God wandelde. Mensen die trouw met God wandelen op aarde, wandelen trouw met God in de hemel. Henoch betekent toegewijd, gedisciplineerd, getraind. Hij wandelde 365 jaar en 365 dagen trouw met God. Henoch wandelde niet altijd met God. Er staat dat nadat hij Methuselah kreeg, hij met God begonnen te wandelen. Hieruit blijkt dat Henoch zich bekeerde. Laten wij zijn verleden onderzoeken. Genesis 4. Genesis 4, vers 17. Genesis 4, vers 17. Kain had gemeenschap met zijn vrouw. En zij werd zwanger en bracht Henoch ter wereld. Kain was toen in staat aan het bouwen en hij noemde die Henoch naar zijn zoon. Henoch kreeg een zoon, Irad. Irad was de vader van Mehujael. Mehujael was de vader van Methuselah. En Methuselah was de vader van Lamech. Wat verrassend is dat zijn vader Kain niet geestelijk was. Zijn vader was de eerste moordenaar. Hij trad niet in de voetsporen van zijn vader. Hij liet zijn geestelijk wandel niet beïnvloeden door een aangestelijk vader. Zijn vader was de grootste moordenaar ter wereld en hij koos ervoor dat niet toe te laten. Hij liet een hele stad naar hem vernoemen. Henoch had kunnen verlangen naar de wereld, macht, geld en relaties. Maar hij koos voor een toegewijde wandel met God. Hier zien wij dat het eerste wonder van naar de hemel gaan gebeurde door berouw en een toegewijd wandel met God. Wat leren wij nog meer over Henoch? Judas 1. You guys still with me? Yeah. Judas 1. Judas 1. Before Revelations. Wat leren wij nog meer over Henoch? Judas 1, vers 14. Zij zijn het ook over wie Henoch, de zevende vanaf Adam, geprofeteerd heeft toen hij zei: ik zie de Heer komen met zijn heilige 10.000 talen. Henoch was de eerste evangelist. De eerste evangelist.
Hij profeteerde over Jezus. Hij wist van Jezus voordat hij op aarde kwam. Henoch beleeft het eerste wonder dat hij niet stierf en naar de hemel ging omdat hij elke dag in toegewijd wandel met God, hadden over Jezus predikte. Vandaag hebben wij een jonge vrouw genaamd Jessica, die erwel gekozen heeft om zich te brengen en met God te wandelen door zich vandaag te laten dopen, right there. We vragen ons af, waar is mijn wonder? Maar de vraag is, ben je aan het preken? Preekt u elke dag over Jezus? We zien in Hebreeën 11 dat Henoch werd geprezen om zijn geloof. Ik daag de kerk uit om haar geloof te vergroten door dit jaar de hele Bijbel te lezen. De enige manier waarop wij grote wonderen kunnen ervaren is als wij ons geloof vergroten. Laten wij de wonderen van Jezus bestuderen. Johannes 2. Johannes 2. Johannes 2. Mijn eerste punt. Je krijgt geen wonder zonder Jezus uit te nodigen. Johannes 2, vers 1. Het zegt, op de derde dag was er een bruiloft in Cana in Galilea. De moeder van Jezus was er. En ook Jezus en zijn leerlingen waren op de bruiloft uitgenodigd. Toen de wijn bijna op was, zei de moeder van Jezus tegen hem, ze hebben geen wijn meer. Er staat, op de derde dag vond er een bruiloft plaats. Wat symbool staat voor Jezus, die op de derde dag opstaat en trouwt met de gemeente die zijn discipelen zijn. Wij denken er nooit aan om Jezus uit te nodigen op onze bruiloft. Ik denk dat er enkele mogelijke redenen zijn waarom je Jezus niet op je bruiloft zou uitnodigen. 1. Jij trouwt met iemand die hij niet wil dat je trouwt. Een onreine relatie. 2. Je bruiloft is een beetje woordelijk en je wilt comfortabel zondigen. 3. Je wilt niet dat Jezus je op je zonde aanspreekt. 4. Jij denkt er nooit aan om hem uit te nodigen als het goed gaat. Alleen op moeilijke momenten. Zou jij Jezus uitnodigen op je bruiloft? Hele zijn er valse leren over deze versen. De Mormonen zeggen dat dit Jezus bruiloft was en dat hij met Maria trouwde. De katholieken gebruiken deze tekst om aan te tonen dat je via Maria kunt bidden en dat Jezus je gebed zal verhoren. Maar dit zijn allebei valse leer. Vers 3. De Bijbel zegt, de wijn was op. Dit is een uitspraak die je als getrouwstel niet wil horen op je trouwdag. De mensen zouden jarenlang spreken over het feit dat de wijn was op in plaats van over de eigenlijke bruiloft. Het was één schande.
Jezus doet hier iets waaruit blijheid hem hij om jullie huwelijk geeft. In de hele schrift staat wijn symbool voor God genade en vruchten. Psalmen 104 vers 15 zegt: wijn die de mans harten verblijdt, olie om hun gezichten te doen glanzen en brood dat hun hart ondersteunt. Je kunt vers 3 dus praktisch lezen als: zij hebben geen vruchten meer. Mensen vertrouwen op de wijn voor vruchten, maar zij weten niet dat die opbraakt. Alles waarvan je denkt dat het je vruchten geeft, behalve Jezus, raakt op. Die onsalvere relatie die je vruchten geeft en die je niet wilt opgeven, raakt op. Die baan die je profiteert geeft omdat je denkt dat geld je gelukkig zal maken, zal opdraken. De zonde die je niet wil opgeven omdat het je gelukkig maakt, zal uiteindelijk opdraken. Als je profiteert geeft aan je fysiek familie, zal die vruchten opdraken. Jezus is in beeld op het moment dat mensen eindelijk beginnen te beseffen dat hun vruchten beperkt is. You know, in John 2, this is Jesus' first miracle. You could say it was his debut, you would say. And when you think about the first time you do something, you want to go out in glory. You want to make sure that everyone remembers you. I mean, you think about all the miracles that Jesus Christ has done. The first miracle recorded for him to do is turning water into wine. I mean, the first miracle could have been raising Lazarus from the dead. That sounds pretty awesome. The first miracle could have been walking on water. That sounds pretty awesome too. But we see that the first miracle that Jesus does is turning water into wine. You know, I think about a lot of us have a lot of first things we've done in our lives. I think about my first fight. My first fight. Now, when I was a kid, I used to love playing video games. And what I used to do was, when I was a kid, okay? Key point, when I was a kid. Not anymore. I used to love playing video games. Now, I used to have, of course, lunch money. And I never used to eat lunch at all because I used to save my money. And then after school, I would go and play video games. That's what I used to do. Right? That's literally, I would starve and so forth, and so you're fine. And now, I used to like Street Fighter, right? Any Street Fighter fans over here? So I used to like Street Fighter, I used to like Tekken as well, okay? Those were my games. I used to play those games all the time, right? And I was very good at it as well. And then, I don't know, one day, all of a sudden, I thought to myself, okay, because I was so good in these games, I thought I knew how to fight in real life. So I told my friends, I said, hey guys, I went to my friends in school, I said, hey guys, I know how to fight. So they're like, really? You know how to fight? I'm like, yeah, I know how to fight. I was like, give me someone to fight, right? I was that confident. And then the guys were like, nah, we're not taking you serious. No way, bro. You're not serious, right? I was quite young as well in my teenage years. And I was like, yeah, okay, give me this guy. Give me that guy. No, we're not gonna. You know what? If you know how to fight, Frank, we're going to give you patience. Now, who was Patience? Patience was a girl who practically beat every guy she fought with. She had like a Floyd Mayweather kind of record, guys. I'm serious. Like 40-0. No one could beat this girl. And I was like, okay. I was like, please, give me someone else except Patience, please. Not anyone. I was like, give me Sean. Sean was this tall, big guy, right? Sean was like, not me, bro. You got to fight Patience. So everyone's like, I got to fight Patience. And I'm like stressing out because I told him I can fight. So now they announced to the whole entire school, right, that, Liba and Patience are going to be fighting at the end of school, basically, right? And I'm like freaking out. I'm like, what did I just get myself into?
Now, of course, word goes out throughout the whole entire school. Everyone's talking about it. Break time, we have what is called a trash talk conference. I'm dead serious, guys, okay? We had a trash talk. Patience said some words. I said some words to Patience. Everyone's like, oh, this fight's going to be awesome. And I'm freaking out. I'm praying. I didn't believe in God. I was praying. And I was like, okay, I need to be delivered from this. This is getting out of hand over here. Now, of course, after school comes along, right? School's over. We now make our way to this, park. Now, the whole school's there, guys. I'm dead serious. Like, the whole entire school is there. And I'm so ashamed. My first fight was with a girl. And let's just say I want to forget about that fight because she had a few scratches on my face right there, guys. That's a fight I don't want to remember. She added me on Facebook the other day. I added straight away. I was like, I'm scared of this Patience girl, man. Freaked out. Straight away accepted the request. You know, guys, in John 2, the first miracle of Jesus was turning water into wine. And you ask yourself, why? Because he wants you to be happy. The first miracle that Jesus Christ does is so that you can be happy. We don't believe that. A lot of us don't believe that Jesus wants us to be happy. En nou gelooft u dat Jezus wil dat u gelukkig bent. Dit brengt ons bij mijn tweede punt. Moeilijkheden zijn een kans voor een wonder. Moeilijkheden zijn een kans voor een wonder. Hier was de wijn op, wat een probleem is. Het is een ontbering en dit geeft Jezus de gelegenheid om een wonder te verrichten. Wij willen wonderen, maar geen moeilijkheden. Vele malen in de Bijbel worden wonderen voortgebracht door moeilijkheden. Laten wij dit wonder eens grondig bekijken. Vers 6. Vers 6. Nu stonden daar voor het Joodse reinigingsritueel 6 stenen watervaten, elk met inhoud van 2 à 3 metreten. Jezus zei tegen de bedienden, vul de vaten met water. Zij vulden ze tot de rand. Toen zei hij, schep er nu wat uit en breng er naar de ceremoniemeester. Dat deden ze. En toen de ceremoniemeester het water dat wijn geworden was, proefde, hij wist niet waar de wijn dan kwam. Maar de bedienden die het water geschept hadden, wisten het wel. Riep hij de bruidegom en zei tegen hem, iedereen zet zijn gasten eerst de goede wijn voor en als ze dronken zijn, de minder goede. Maar u hebt de beste wijn tot nu bewaard. Dit heeft Jezus in Cana in Galilea gedaan als eerste wonderteken. Hij toonde zo zijn grootheid en zijn leerlingen geloofden in hem. Daarna ging hij naar Capernaum met zijn moeder, zijn broers en zijn leerlingen. En daar bleven ze een paar dagen en de kerk zegt, changing water into wine was more than just changing water into wine. You see, Jesus changed the molecular structure of the water. You see, wine has a whole different molecular structure compared to water. Because it's already one thing to add something that's already there, but it's a whole different ball game when you change its molecular structure. A scientist named Dr. Cliff Lewis analyzed the miracle and he said this, Jesus
really did change the water into wine, thus revealing his glory. At a molecular level, the water, basically hydrogen and oxygen, was changed into wine that contains sugars, yeast, and water, which contained carbon and nitrogen along with oxygen and hydrogen. Thus, by changing water into wine, Jesus demonstrated his authority over even the atomic structure of atoms by commanding oxygen and hydrogen atoms to disassemble and reform into other atoms of different configurations. The amount of energy it would take to perform this atomic deconstruction and reconstruction is staggering. To do so without any visible energy transformation of the liquid. John doesn't say anything about the people noticing the transformation. Indicates a mastery of natural law far beyond our current comprehension. And he accomplished it with no physical exertion. With a single act, Jesus proves that the basic forces in nature are at his command and control. You know, I became a wine master as I was studying out this scripture. And now it's kind of crazy because now, you understand, it says the best wine. Now, it takes about 2 to 3 weeks for wine to ferment. Then another 2 to 3 weeks of aging before it's ready to be put in a bottle. And the longer you put in a bottle, the wine tastes even better. Now, it's interesting, when you look at the process of winemaking, 2 months is the minimum time it takes just to taste your wine. Anything shorter results in bad tasting wine. In 3 months, wine has matured and gained increasing flavors and distinctions. In 6 months, your wine has great taste. It doesn't really need any more maturing. 10 or more months matures the flavor of the wine even further, which creates an even bitter and unique flavor. The longer you age, the more unique. See, Jesus changed the molecular structure of the water into wine. He took a 3 to 10 month process and he did it in 1 minute. You see, people say it takes a whole entire year to change. No, it doesn't. With Jesus Christ, you can change this very moment right now. I want to persuade you can change today. It doesn't take a whole year to change, a whole week, whole entire lifetime. With Jesus Christ, you can change in an instant. Derde punt. Een wonder heeft dienaren nodig. Vers 7 zegt, Jezus zei tegen de bedienden, vul de vaten met water. Zij vulden ze tot de rand. Vele malen sprak Jezus het wonder in het leven, of soms deed hij het. Maar in dit geval had hij dienaren nodig. Jezus kan dit jaar 100 discipelen tot leven wekken, maar hij heeft dienaren in de gemeente nodig om dit voor elkaar te krijgen. Zij vulden het tot de rand. Rand in het Grieks is anno. Het betekent tot in de hemelse gewesten. Dat betekent dat je jezelf geestelijk zo moet voelen dat er geen ruimte meer is voor iets anders. Jezus vertelde hen niet hoeveel ze moesten voelen. Hij zei alleen dat zij zich moesten voelen. Zij geven heel hun hart aan het wonder. Waar moeten wij ons hele hart aan geven? In onze passie voor God. In het op tijd zijn voor kerkelijke bijeenkomsten. Ik denk niet dat Jezus te laat was voor deze bruiloft. I think Jesus Christ was early for this wedding. Wij moeten ons hart geven
in het brengen van gasten naar de kerk. Wij moeten ons hart geven in het opzetten van persoonlijke Bijbelstudies. Wat zijn de kruiken? Vraag je. 2 Korintiërs 4. Korintiërs 4, vers 7. Korintiërs 4, vers 7. Maar wij zijn slechts een aardenpot voor deze schat. Het moet duidelijk zijn dat onze overweldigende kracht niet van onszelf komt, maar van God. Wij worden van alle kanten belaagd, maar raken niet in het nauw. Wij worden aan het twijfelen gebracht, maar raken niet verwijfeld. We worden vervolgd, maar worden niet in de steek gelaten. Wij worden geweld, maar gaan niet te gronden. Wij zijn de kruiken. Wij moeten onszelf uitgieten om het wonder te zien. Tot slot. Het grootste wonder is dat je in de hemel komt zoals Henoch. Maak een gedisciplineerd wandel met God door dit jaar je hele Bijbel te lezen. Verander je denken over moeilijkheden. Ze zijn een kans voor wonderen. Wees in dienaar en stoot jezelf uit. Wees persoonlijk vruchtbaar dit jaar. Ik sluit af met de tekst van Whitney Houston, lied Miracle. I'm not going to sing it. It says there can be miracles when you believe. Though hope is frail, it's hard to kill. Who knows what miracles you can achieve when you believe? Somehow you will when you believe. See, family, the only way this year will be a year of miracles is when we increase our faith. You got to believe. Let's believe in miracles this year. I love you, and to God be all the glory.